We moeten leveren. De speler die moet daar verantwoordelijkheid nemen om klaar te zijn. We hebben de eerste helft verslappen. En een hele matige vertoning van ons aan de bal. En zo maak je tegenstand niet moeilijk. En we weten, je moet vanaf het begin investeren om zo'n tegenstander met elkaar te spelen die natuurlijk heel eager speelt. En we hebben nauwelijks iets gecreëerd de eerste helft. En, misschien alleen de kans van Tadic met Haller, die Tadic de bal niet bij Haller kreeg. En nog twee kopballen vanuit de corner en dat was het. Twente ook niet, maar daar sta je neutraal in de rust en daar had je al het verschil moeten maken. Tweede helft, dan maak je wel de goal. Dan speel je slecht, maar dan moet je nog steeds winnen en dat doe je dan. En dan geef je hem in de slotfase, geef je het weg en ja, dan mis ik de urgentie. De urgentie die eigenlijk wel in deze ploeg zit, dat hebben we vorig jaar heel vaak gezien. A lot of things were not that good today. I think we made the game difficult for us, you know, with the transmission was not that quick as usually, you know. When you get slow on the ball, then you lose some duels, then the game becomes really difficult. And in the stadium, you know, they start to hope. And things are difficult. And we didn't create a lot and didn't score enough. We moeten leveren. De speler die moet daar verantwoordelijkheid nemen om klaar te zijn. En je weet het aanvangstijdstip. Nou, dan moet je op dat moment moet je de juiste focus hebben. En, dus punt.